Het is 3 oktober, de dag dat blijkt dat de kwaliteit van de EHBO'ers onder de maat is. Het is ook de dag dat Sportclub Heerenveen hem zwaar gemaakt over de gasmotten van ADO Den Haag. En het is te hopen dat Alfred Finn Bogason bekend is met disabiliten. En het is ook de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeie, dit is Bient. Aanstonds komt ik nog gewoon Sjoerd Bootsma. Hij is een van uw verste gasten. En met hem zullen we het hebben over de popcultuur in Ljouwert. En waar werd nou een Frieske dichter west. En Sjoerd is dat Geert van der Velde. En van der Velde praat over depressies. Dus je blijft ook bij je vrouw? Ja, nou misschien zing ik dat ook wel. Dat weet ik niet, dat kan ik niet. Dat durf ik niet te zeggen. Dat is wel de insteek. Op 19 juni van dit jaar kwamen in Makkingeer 3 molen om het leven tijdens het skiermoitsen van een dongsilo. Daar had juster een grote informatiebijeenkomst west om het over het werkje met dong. En vooral over de gevaren. Joert, praten we hier over verder. Met Bert van Noordenburg, vastzitter LTO Noord. En Wiebren van Stralen. Jo ben ik van LTO, maar jo weet alles van dong weet jouwen. Heren, van harte welkom om jou uit te zetten van Noordenburg. Juster wien zijn 150 meisken in Donkerbroek bij die informatiebijeenkomst. Wien jou ook aanwezig? Ja, ik was ook aanwezig. Het waren wel ruim 150 aanwezigen. Dus ja, het was een hele goede bijeenkomst. We hadden 3 inleiders. En een dagvoorzitter, die dus de boel leidde. Maar jou kennen de familie ook persoonlijk? Ja. En je bent zelf ook boer? Ja, ik ben zelf ook boer, ja. En je hebt ook een silo? Ik heb ook een silo, ja. Ook dat, ja. En ben je op een hichte van de gevaren van de donksilo? Ja, eerst niet, maar nu wel. Dus ja, dat is wat er aan gebeurde. Dat is natuurlijk, dat hebben we dus gezien op 19 juni. Dus dat is. Je bent weer even met de Noorse op feiten drukt, als het ware. Helemaal. Ja, sorry, dat denk ik vaker. Eigenlijk. Dat de boeren nou in één keer weer weten van ja, het is eigenlijk best wel heel erg gevaarlijk. Ja, iedereen wordt inderdaad weer even met de Noorse op feiten drukt, zeker. En dat schok-effect, dat juist ik hoor altijd weer waarom het straks spietig en weer gebeurt. Ja, hoe zorgt het dan weer waarom? Dat er meer vragen over gesteld worden, dat het wel gauw eens even te sprake komt. Boeren onderling, maar dat mensen naar huis bellen bijvoorbeeld om daar hun mening over te gaan. Dus het komt wel gauw eens weer te sprake. Ja, nou is de familie Lemmens, want haar zoon is een slachtoffer, Mark. Die wie een van de 3 slachtoffers. Die zei ze nou echt van, ja, dit neerwer. Maar hoe kun je dit nou in de toekomst voorkomen? Ja, dat is een hele goede vraag, maar net zo makkelijk om daar een antwoord op te gaan. Want het is een combinatie van factoren wat er ook zo gebeurt. Het is net te zeggen van, als je bepaalde zaken regelt, kan het nooit weer voorkomen. Aan de andere kant, als ze niet met hem ervan bewust zijn dat die risico's er zijn. Ik denk dat een heel soort boeren dat ik binnen. Maar toch, het gebeurt elke keer weer, terwijl een heel soort mensen het eigenlijk weten. Dus. Ja, want de huid van Mark, het slachtoffer, chef Lemmens, die had hier extra zijn ideeën over om ongelukkig vat te komen. En dit zei hij juster bij u in Bient. In Duitsland, in België, in Frankrijk geen dag verplicht voor rundveemest. Waarom in ons kleine Nederlandje wel? Als het in de 3 omringende landen, die denk ik misschien wel 30 keer groter zijn dan Nederland, niet hoeft. Ik zeg het dak eraf, een bordes eraan, een takel met een lier erop, een elektrische lier. En eventueel een man gaat erin. Dus dat ze in ieder geval dat gat niet meer in die silo hoeven te maken om die desbetreffende personen eruit te halen. Maar als die desbetreffende personen aangeleid zijn en je hebt daarboven een elektrisch liertje staan dat je maar op een knopje hoeft te drukken. Pst, naar boven en buiten de silo naar beneden. Dan denk ik dat we al een heel eind verder zijn. Ja, heren, had hij een punt eigenlijk? Ja, hij heeft wel een punt, vind ik, ja. Dus eigenlijk gewoon die kapper al. Ja, dat kan je wel makkelijk zeggen. Dat is misschien wel een goed idee, maar de wetgeving die zegt dat ding erop moet blijven. Ja, en daar weet hij jou alles weer van? Ja. De wetjouwing? Ja, die kap moet er gewoon al. Ik bedoel, hoe meer ventilatie, hoe beter. Ik denk dat we dan voor het gevoel wel een goede oplossing hebben, maar in de praktijk dat net voorkomt dat we dit soort gevallen weer zien komen. En er is, Bert ik al zei, er is ook een reden dat die kappen erop moeten. Lemmens die zei van dat is in het buitenland net zo. Nee, Duitsland net, ja, Frankrijk net. Dat heeft een maatje met ammoniakwetjouwing. Dus in dong zit een soort stikstof, dat ken ik vervluchtig je.
En uiteindelijk weer in de natuur skeerd van. Daarom hebben we die regels van uitdekken. Maar ja, de verhouding met risico en met milieu die is misschien net helemaal zat die wezen mut. Zeker dat dit soort dingen gebeuren. Kan ik me goed voorstellen dat mensen dat zitten. Maar zou het helpen, die kapperote helien? Ik denk het beperkt. Want? Nou, we hebben een heel soort, en dat Jes nou zo'n soort ongeluk. Ik werd een heel soort anekdotes en verhalen van hoe het bedroegen. Werd een heel iets laagje dong is in een iep en romte en werd je niks meer te kennen. Dan wordt er even in riet of in raan en in ien komt er een enorme bats aan gas vrij. Terwijl er bijvoorbeeld geen dak op zit. Het komt in stallen voor, het komt in putten voor, het komt in iep en romtes voor. Ik maak orenmateriaal, het is net alleen maar dong, maar dit ken ik met orenchemische stoffen of met rioolwaterzuiveringen bijvoorbeeld. Nou, die binnen iepen. En toch gebeuren er ook dit soort dingen. Dus het is vooral de vorming van die skeerlijke gassen die je daar zien in moeten. Ja. En dan is een dak erop of eruit is geen garage. Het gevoelsmatig is het ventileert, het kan ik trekken. Ja, dat zou ik ook zeggen, toch? Als het dak eraf is, dan kan de wind toch goed bij je en dan hoppa. Ja, of een doorrien. Is dat net een oplossing geweest? Waarom zit er eigenlijk geen doorrien? Ja, er is toen nooit over nagedacht volgens mij. Nee, waarom zit er geen doorrien? Of is dat wel een nooitocht? Nou, de binnenwalsilo's werd dwaren inzetten, maar dan is het vaak omdat degene die silo gebruikt zei, ik wilde er in kennen, maar een trekker bijvoorbeeld om het les eruit te halen of voor inspectie. Er zit vaak wel boven inzetter een gat om erin te komen. Dus ja, maar dat is net handig, want nou in dit specifieke geval, voor de huid, ja, die heeft maar een shovel erop inrieten, maar ja, er zit geen door in. Ja, bovenin ergens misschien, maar beneden net. Nee, dat klopt. In wezen is het nooit achter de constructie om die dong binnen te houden. En daar binnen keuringen ik op richten dat die silo heel bloedt. Maar er is net zo bot nooit achter in geval van calamiteiten erbij wezen te kennen. Nee. Nog even een vraag, want binnen de boeren wel hun bewust. Want jou zei ik, ja, door dit incident wil ik weer even echt heel nadrukkelijk maar de noord op de feiten drukt. Ja. Binnen boeren in het generaal zijn wel bewust van het gevaar van een dongsilo? Ja, zeker. Ja, men weet wel echt wat er gaande is en de gevaren van mesten heeft men zeker... is me zeker mee bekend. Toch wel? Ja, zeker. Okay. Dat ken je, ja, dat ken bijna elke boer weet dat. Maar omdat je dus misschien, omdat je elke dag met hem in zit en te maken hebt, ja, dat is net als met mensen in het verkeer. Ik bedoel, daar sluipen dan ook fouten in. Hè? Ja. Dus daar hou je ook niet altijd aan de regels soms. En, Juster wie er zijn 150 belangstellenden in Donkerbroek bij die informatiebijeenkomst. Dit we even zien naar wat er daar al eerst zijn is. Je moet ook kijken of de mest gemixt is, want anders heeft het nog geen nut of je mixt of niet. Je kunt wel de trekker aanzetten en over een kwartier weer komen, maar dan moet je ook nog weer kijken of je gemixt is, of je overal goed rondgegaan is. Dus je moet bij de rooster zijn of bij een stal zijn, ook al heb je een dichte vloer, je moet ergens kunnen zien dat de mest gemixt is, want anders hoef je net zo goed niet te mixen. Elke boer, een pestmast, een pestluchtfilter, pestluchtfilter, moeten ze gewoon aanschaffen. Dan ben je klaar. Mijn ervaring is dat er ook op alle bedrijven wel kinderen zijn, vriendjes die uitgenodigd worden. Is er één simpele oplossing waar iedereen al mee kan beginnen, is maak bordje, mixen, niet betreden, zodat het duidelijk is, jongens, niet die stal in. Ja, nog even om waarom te komen op die tweede meneer, die zei gewoon een persluchtfilter. Ja. Hebben jullie die eigenlijk, een persluchtfilter? Nee. Waarom net? Ja, heb ik niet, nee. Je hebt toch een silo? Ik heb een silo, ja, maar ik ga er ook niet in. Oh, je ging er net in? Nee, je gaat er niet in. Nee, dat is... dat gaat er niet in. Nee. Te gevaarlijk? Ja, dat is te gevaarlijk. Er begint aan de lijn een bedrijf voor komen die gecertificeerd is. En die moet die klus dan klaren. Ja. En dat... Maar ik had net ook nog even een vraag van die bordessen. Dat mocht in Nederland ook niet? Zo'n bordes erop? Een bordes op de silo? Ja, nee, dat is zo'n waar je op kan staan. Hè? Dan kan je zo, ik meen dat het ook in de wetgeving hier is vastgelegd dat het niet mocht. Nou, het is mij net bekend dat dat verbinden is. Het is in praktijk komt het net vaak voor. Nee, bijna nooit. Maar zou dat een oplossing wezen kunnen? Nou ja, dan heb je natuurlijk wel meer grip. Je kan makkelijker ergens bij komen. Dus ja, er komt straks een hele rapportage van wat ze denken van wat gevoeligheden zitten. En ik denk dat we daar heel serieus naar zien moeten van wat voor aanpassingen kan je doen om in ieder geval het risico lichter te maken. Maar zou dat net gewoon zo'n bordes, zou dat net gewoon net verplicht worden, Matten?
Of als het wutje verplichte voorsteert, dan Nee, zit je misschien een heel soort in de stress, maar... Nou, dat vind ik net zozeer het punt, maar het is de vraag van, weet je dan ik zeker dat het dan daarmee voorkomen wordt? Dan ben je er gauw van toe het zoeken. Maar als er andere factoren binnen die maken dat het levensgevaarlijk is en dat je daar wat aan moet, je moet zien wat binnen de meest cruciale dingen om hier wat aan te doen en om te voorkomen dat het weer gebeurt. En een van die belangrijkste factoren is toch die vorming van die gasten. En hoe kan je erachter komen dat dat skeerlijk is. Ja. En natuurlijk moet je gauw in je helpen kennen. Natuurlijk is het belangrijk dat je bijvoorbeeld zo'n lier, ik zie dat wel voor me, dat helpen kan om heel snel te reageren. Want mensen binnen heel snel uit de tijd en dus ik heel snel helpen worden. Dus dat soort verbeteringen kan best wel wat opsmieten, denk ik. Ja, ja. Nou ja, waar weet komt dat er dan nog van zo'n in ieder geval een goed initiatief wijzen. Ja. Nou wil de familie Lemmens ook graag dat er een nieuw wetsvoorstel komt. En de meeste mensen eigenlijk die wij benaderen, die willen net reageren. Omdat dat onderzoek van de Veiligheidsraad is nog net oorrond. Die enige die het wil wat ze wil, dat is Tweede Kamerlid en boerendochter Lutz Jacobi. We hebben een hele goede jarenput onder het huis. En die wij 1 keer het hier maken en dan... wij stonden er ook vaak bij. Dan gaan mijn huid aan touwen is maar erin. En de man die bij zijn werken, Popke, die lukte zo wat om de minuut door een touw. Dus zit mijn huid er nog wel weer eens voor. Dat gevaar is wel van alle dag, maar ik vind wel echt dat ongelukken toen met die donkzilo in Makkingeweer echt drama zijn het ook. De mensen kunnen nooit een keer met dat komen. En ik wil in gesprek brengen met mijn Sjegen Dijksma, de staatssecretaris van Landbouw, om te zien van, nou, welke knappen zitten er dan in die wet, dat dit soort type ongeluk net meer gebeuren, hoeft net meer gebeuren kan. En iedereen is, die ik van Landbouw, Koos Putsen, die ondersteunt deze dringende oproep. Dus ik denk dat er wel wat te regelen in valt. Ja, daar is politiek draagvlak voor. Ja, absoluut. Nou, dat zijn mooie woorden van Tweede Kamerlid Lutz Jacobi. Er is draagvlak voor. Wat kan de LTO nou nog doen om de druk er wat op te zetten? Nou, van twee kanten denk ik. Aan de ene kant zoiets als wat Juster de Jong in jouw afdeling wie. Ik denk dat dat hartstikke goed is, want je kan er net vaker nou vertellen wat de gevaren zijn, wat je om denken moet en hoe het... Zoals de bijeenkomst Juster in Donkerbroek? Ja, dan de informatiebijeenkomst? Precies, en hoe is de aanleiding verschrikkelijk triest voor zelfs. Maar je kan zien, hoe kan je dit vaker in de rondes, in de voorlichting meenemen. Ik denk dat we daar het nodig aan kennen. Dat is eigenlijk van u naar de boeren toe. Aan de andere kant moet je de discussie vieren, maar juist de oorheid van wat voor zaken ben nou nodig en moet je mensen aan risico's blootstellen omdat je oren zekerheden, bijvoorbeeld milieuregelen willen. Ja. En wat is nou de juiste verhouding van dat soort dingen. En ik herinner me nog goed dat er een discussie geweest is om naast donksilo's, om donkkelders, dus de kelders onder de staal, om die inspecteren te kennen. Dat wonen wij beslist net, juist vanwege het risico wat dat opsmieten kan. En het heel moeilijke feit om dat te controleren. De vraag moet je altijd stellen van, moet daar mensen bij wezen of kan dat met apparatuur? Wat voor dingen wil je nou zeker weten en wat is het risico? Had je zou ik iets voorstellen? Wat kan er gebeuren als effect? Wat komt er ook nog meer bij? Nou ja, en misschien moeten we ook wel leven met de hele trieste conclusie dat we gewoon altijd libje moeten met ongelukken, maar dong. Heren. Ja, dat denk ik. Dat zou misschien wel, maar ja, het is net in het verkeer. Ik bedoel, daar kunnen ze ook al, proberen ook met alle dingen aan te doen en hier ook. Ik was gisteren een uitspraak, zonder dwalen vind je geen wegen. Geen nieuwe wegen. Ja. Ik vond het een hele goeie. Mooie afsluiter van dit peteer. Heren, tegen dank voor je komst naar de studio. Graag die. Het is Jest. En Bient gaat deze week alle dagen op visite bij een dichter of poëtisch muzikant. We fluisteren je het woord Jest in het eer en sjuggen dan wat we weerom krijgen. Hier ben we bij Geert van der Velde. Hij werkt met zijn vrouw en band in Ljouwert en treedt op onder de naam Black Atlantic. Hij had correct een EP-kleer en wat zei Geert als ik is Jest. In the silver eye of the storm, there's nowhere to breathe. Het heet Hall en dat betekent zoiets als ophalen, uit de diepte optrekken. En het gaat eigenlijk over die gevoelens die ik dan wel eens heb, waar ik dan wel mee rondloop over de dood.
Sometimes I imagine my death on the tracks is to keep that to myself on there. Heel vaak moet ik het spoor over in Leeuwarden, waar ik dan woon. Dan vind ik het iedere keer weer opnieuw. Als ik dan sta te wachten en die slagboom dicht gaat, die wind die waait, dan voel je die kracht van zo'n machine. En vooral als ik dan met mijn kinderen ben, dan vind ik dat wel eng. I cannot recall the last time I loved you the way that you deserve. Maar ik weet niet of ik nou echt zo'n heel erg treurig persoon ben of melancholisch persoon. Ik denk ook dat er ook wel een bepaalde vrolijkheid zit in melancholiek. Dat het een zeg maar het ander verzacht of kan versterken. Nou, ik vind een heel mooi voorbeeld daarvan vind ik bijvoorbeeld, ik ben heel erg fan van de Beach Boys. En die hebben natuurlijk ontzettend vrolijke popliedjes gemaakt. Maar toch zit daar een bepaalde melancholiek in, die als een soort van ondertoon, die Brian Wilson altijd in die liedjes aanbracht, die dat nog meer versterkt, denk ik. I may not always love you, but long as there are... Daar hadden we het er straks over in het café. Dat zei jij, van je hebt met je vrouw, zeg maar, je hebt nu kinderen en je bent een soort van voor het leven verbonden. Dat gaat de tweede helft van dat nummer gaat daarover. Over dat ik die keuze heb gemaakt. En dat ik me soms ook wel eens kan voorstellen dat ik die keuze niet zou hebben gemaakt. Of dat ik met een heel ander iemand zeg maar het leven had besloten om te gaan trouwen en om daarmee kinderen te krijgen. Sometimes I imagine myself a widower with another wife. Am I untrue to you then? Ik sluit het nummer af met de zin I have lived through no great tragedy. I can't imagine that would make me a better man. Als het nou zo'n tragische situatie als ik dan beschrijf aan het begin met die trein, dat iemand ervoor zou stappen of dat ik dat mee zou moeten maken of zoiets. Ik weet niet of mensen daar echt beter van worden, van hele grote tragische gebeurtenissen. Dat kan je ook echt breken en dan voor altijd verpesten. Dus ik hoop ook dat dat niet gebeurt. Dus je blijft ook bij je vrouw? Ja, nou misschien zing ik dat ook wel. Dat weet ik niet, dat kan ik niet. Dat durf ik niet te zeggen. Dat is wel de insteek. Geert gaat de maand oktober op tour in Duitsland met zijn vrouw en Ben. Morgen ben we bij dichter Arjen Hut in Ljouwert. Alle dagen scoot bij ons een vaste gast in Bient die het meer vertellen kan over zijn of haar vakgebied. En Joert is dat Sjoerd Bootsma. Hey, ik kan er niks aan doen hoor, maar de omroep die maakt een filmpje. Dus ik moet net doen alsof ik gezellig met jullie werk. Ik weet, normaal is het helemaal niet leuk. Maar nu moet er even gelachen worden. Hoe was het vrijdag? Ja, ging goed. Het was heel gezellig. Volle zaal, boven vooral. Boven was het heel leuk. Het is wel mooi dat we weer los kunnen. Ja, weer 50 shows komend jaar. Ja. En het mooie is dat het loopt gewoon goed. Vorig jaar hebben we gewoon de helft uitverkocht of zo. En echt wel benieuwd hoe we nu dat dit jaar gaan overtreffen. Wat hebben we vrijdag? Kim Jansen. Ook ooit popacademie-student. Oké. Dus dat wordt een avond met mooie muziek. Kim Jansen is tof. Ja, ik weet niet of hij met koor komt. Dat zou wat gek zijn trouwens. Wat heb je in het voorprogramma? Is er voorprogramma? Fickle Ghost. Dat is een popacademie-student. Oh. Meisje, wat heel mooi zingt. Tof. Dus dat wordt een boel kletsers in deze zaal. We dragen deze prijs op aan een generatie, de nieuwe generatie die een oude generatie keihard onder de kont schopt en zegt: wij doen het anders, we doen het leuker, we brengen mooie dingen. Fuck you, dankjewel! Sjoerd, daar zit je in Wutspaas bij en ik je in Fries trouwens. Sjoerd, welkom, een echte muziekliefhebber. Ja. Wat voor muziek heb je zelf trouwens in de auto? Ik heb geen auto. Ah, dat zit lekker op. Ja, maar ik luister echt naar alles. Naar alles? Ja, echt heel veel. Een heel breed genre. Ja, ja.
Oké. Ja. Nou, Tjenoorde zit Jan-Pier Brands, docent op de Ljouwerter Popacademie. En die besteedt nou het zien hier. Ja. Wat leer je eigenlijk op de Popacademie? Ik ga in de Ljouwerter kranten, is dit mijn quote, door leerst die zelf te wijzen. Maar het is misschien voor de meeste mensen een beetje vaag. We hebben songwriters, de kerst songwriter worden, kerst videograaf worden, de kerst fotograaf worden, de kerst meubelmaker kerst worden, de kerst producer worden, de kerst techno-dj kerst worden. En de meeste studenten die maken daarvan een soort combinatie. Dus die ben meubelmaker en bassist, of die ben videomaker en songwriter. En die had dus uiteindelijk een soort mengde praktijk van verschillende creatieve dingen. Oké. Ja, want Sjoerd, van mooi toch de Popacademie, het Ljouwert echt een hele bloeiende popcultuur krijgen, hè? Kun je daar een paar voorbeelden van nemen? Ja, nou, ik denk dat je hebt 2 opleidingen, de Popacademie of de academie, de Hanse Hogeschool Minerva Academie voor Popcultuur, want zo moet je ze geloof ik noemen. Een moeilijk verhaal. Hey. En Diederij van Friesland Pop, het MBO. 2 goede popopleidingen. Je hebt Asterix en Romein, 2 goede poppodia. Dan heb je nog een heel soortje festivals. En ik denk dat de afgelopen 10 jaar, door dat samenspel van al die acteurs zeg maar, op dat popveld, heeft het denk ik voor gezorgd dat we eigenlijk een beetje een popstad zijn geworden. Hartstier? Ja? Ja. Ljouwert echt popstad? Ja, dat werd echt station in de rest van Nederland. Ja? Van de eigen ging langzamerhand gaan ze deze kant op. Want er zijn een paar bandjes die het landelijk en ook internationaal goed waren. En dus ja, zo langzamerhand wordt dat wat bekender. Ja, kun je een paar van die bandjes nemen? Nou, jullie hadden net als de dichter Geert van der Velde met zijn bandje The Black Atlantic. Je vertelde het net, Tour door China, Amerika, noem het maar op. Ja. Om er zijn te noemen, er zijn er wel meer. Ja, en nog eens een peer, want we hebben een peer. Wat hebben we? We hebben de Futures Dust. Ja, we hebben zo wat moois uitgekozen, maar dat is allemaal heel super nu. Ja. En die hebben geloof ik nog niet de wereld veroverd met nog. Maar dat moet nog. Die clip is heel nieuw. Ja. Maar wat hebben we nog meer gehad met de wereld wereld over? Wel Thomas Asier, Robin Hunt, Florian Wolf. Die DJ, hoe heet die ook weer? Is dat Yellow? Hoe heet die jongen ook alweer? Cisco, maar die is echt van No. Maar Niels Luinenberg, Delta Functionen, dus het Boris Bunning, Conforce. Dus maar laten we om een beetje in de stemming te komen, dan even wat Fabio, even naar Shen. Dus we krijgen nou The Futures Dust, maar The Fields en When We Are Wild. Ja, want dit klinkt wel lekker, toch? Ja, is hartstikke lekker. Ja, dit is hartstikke lekker. Maar is dit nou echt dan de Ljouwerter popsound? Nou ja, ik weet, misschien, dat is ook leuk om jou eens bij aan te kijken. Ik vind eigenlijk dat je mag zeggen dat er wel een soort van sound is die heel veel bands kenmerkt. Deze band heeft dat, maar ook een band als Pioneers of Love of Daily Bread. En zo kun je er eigenlijk nog wel misschien wel een paar noemen. Die hebben een soort van vollige popsound die ook wat, als ik mijn ogen dicht doe, dan denk ik altijd, nou, nu ben ik buiten. En dat hebben ze. En dat vind ik mooi. En dus dat vind ik een soort van Leeuwarden sound wel. Een soort van Friese sound wel. Ik weet niet, zie jij dat ook zo? Ja, dat herken ik wel. En voor mij boeten dat idee. En ik het idee dat het is net, steeds maar de kerstderde dat net in Spanje komt. Ja. En net in Frankrijk. Maar ze zongen in het Engels, ze zongen net in het Fries of in het Lauwerters. Nee, in het Lauwerters, dat gaan we net zo vol. Tenminste net op de Academie voor Popcultuur. Wel wordt Nederlandstalig, dat begint wel. En Friestalig gaan we ook wel. Reina Rodina, dat is een student die bij ons uitgestudeerd is. Maar het is dus, ik had het idee, het is wat Noord-Europees en daar sluit ze bij on. En dat vind ik echt wel mooi, het is al jaar echt hartstikke eigenwijze muziek. Dus het is echt naaie muziek. En wist wel, ze door net hun Amerikaanse of Engelse voorbeelden tussen naaien, maar ze muziek echt wat nice te maken. Ja. En dat vind ik echt verschrikkelijk goed. Maar jou, Tim, het is echt onder die heel kwart nog, Sjoerd, want een festival, want dat hebben we nog niet eens neemt. Wat is het festival waar we dus al naar Tammatten in kwarten? Nou, in juli, Welcome to the Village. Welcome to the Village. In Ljouwert is dat, hè? Ja, en eind november Explore the North. Oké, nou, knoop het in de eer. Ons Safir, dat is binnen eigenlijk het verhaal, maar vooruit. Ons Safir, morgen ben je weer mij bient, want dan, ik zou zeggen, dag.